iemands flusteren. Het gaat een hele leuke video worden. Al zeg ik het zelf. Het is iets dat ik stiefheren doe. En het is eigenlijk een request van iemand. Dus ik wil Airborne hiervoor bedanken om deze request voor te stellen. Dus dankjewel. En de request is pakjes maken. Dus pakjes, cadeautjes. En ik heb hier een aantal dingetjes voor mijn lijn dat ik kan gebruiken om een pakje te maken voor iemand. En dat is eigenlijk hoe dat er hier ligt, is voor één pakje. En ik kan misschien nog een cadeautje verpakken ook. Maar nu heb ik nog geen cadeautjes. Ik zal nog eens aan bezig wat ik zo kan doen voor de fiesta. Dat weet ik gelijk nog niet goed. Dus dat is eigenlijk wat er hier ligt. Het eerste deel van de video. En dan als ik een pakje, een cadeautje uitgelaten heb, dan ga ik het ook maken en toevoegen aan dit deel van de video. Dus oké, ik zou zeggen, we gaan beginnen met een pakje te maken. Het is een soort van een pakje, maar eigenlijk is het niet echt een cadeautje wat ik nu ga doen. Het is eigenlijk iets dat ik verkocht heb via Vinted. Ik weet niet of je Vinted kent. Dat is like zo'n tool waarmee dat je tweedehands spulletjes kan verkopen. En ben blij dat ik die persoon daar een plezier mee kan doen en dat ze het tweede leven krijgt. En het is eigenlijk dat een oorbellenhouder. Ik heb het eigenlijk vroeger vaak gebruikt, maar nu al een tijdje niet meer. En voilà, het gaat naar een nieuw plekje. Ik zie dat er nog zo een beetje stof op ligt van niet te gebruiken. Dus ik kan dat misschien best eerst nog een beetje afhalen. Ik kan dat zo met dat zulke pluisjes rol. Ik kan dat een keer proberen. Het doet zijn werk.
Wat heb ik? Dit inpakpapier. Het lijkt een beetje op kraft. Gewoon even bruin papier. En hier ga ik op stempelen met stempeltjes. Zo van die cute stempeltjes. Kijk. Zo, met bloemetjes. En er zit ook een stempelkussen bij. Maar toen dat ik het had gekocht, was het stempelkussen gewoon al opgedroogd door de warmte. Maar totaal geen probleem, want ik heb hier nog zo'n stempelkussentje. En nog zo van die vulling. En ik heb ook nog letterstempeltjes. En misschien kan ik dan op het papier bijvoorbeeld thank you of zo stempelen. Als in dankjewel om dit te kopen. Dus oké. Scissors. Krantenpapier om de tafel te beschermen. Want als je zo stempelt, dan kan het door het papier gaan, denk ik. Dus, hoe gaan we dit doen? Oké, dus afmeten. Eerst nog een stukje afknippen. Oké, en dan dus waarschijnlijk gebruik ik te veel papier, maar oké. Dit wordt het. Perfect. En nu stempeltjes maken. Allee ja, stempelen.
het twijfelen tussen dit en dit en dit. Ik ga voor dit. Ziezo, we are done met het stempelen. Oké, en nu het volgende stuk, het inpakken. En daar zie ik nogal een beetje een klungel in. Ik weet het niet hoe. Maar nu is dat, ja, dat is ook een speciale vormen, dus ik wil het lekker zo schone even verpakken. Ofwel moet ik hier nog een soort van bescherming hier heb, waardoor dat het papier meer effen wordt. Ja, snap je wat ik wil zeggen? Oké. Ik kan hier wel dat ik er misschien kan doorrippelen. Maar oké, weet je, ik kon zo een keer proberen. En we zien wel. Dus. Oké, dus we hebben dit. Zo ja, eigenlijk kan ik het ook wel eens zo doen eigenlijk. Hè. Dit mondt uit in fiasco. Oh my god, my god. En nu, ik zal beter omdraaien. En de tape. Dit of dit. Vindt die wel de mooiste, dus ik ga deze nemen. Ah nee, het is eigenlijk beter dat ik het omgekeerd doe. Ja. Ja, want die kant komt niet goed uit zo. Oké. Help. The struggle is real.
nog niet liggen. Je ziet waarschijnlijk enkel dit. Ze liggen hier voor mij. En ik ga ze eens tonen. Dus ik heb verschillende stofjes gekocht. Dus verschillende patroontjes. En ik heb daarvan zakjes gemaakt. En ik heb eigenlijk gewoon een tutorial gegoogeld op YouTube. Alleen gegoogeld. Gezocht, ja. YouTube is ook wel een zoekmachine, maar oké. Ik heb een tutorial gezocht op YouTube. En ik heb een hele makkelijke tutorial gevonden. En voilà. Dit is het resultaat. En je moet maar zeggen wat je ervan denkt. Het is wel niet zo super goed gestikt. Maar oké. Dus het zijn zakjes. Met zo'n ritje. Dus voilà, dat is eigenlijk zo'n zakje die ik heb gemaakt. En ik heb dan van die bijpassende ritjes gekocht. Dus van dichtbij ziet het er zo uit. En als je het open doet, is het ook dezelfde stof van binnen. Ik hoop dat je het goed kan zien. Maar het ziet er dus zo uit. Maar het is ja niet super goed gestikt. Maar oké, het kan ermee door. Voilà, dus dit is eigenlijk het eerste zakje. En de andere zakjes zijn eigenlijk een beetje hetzelfde. Een beetje dezelfde vorm, of ze zijn een beetje groter, kleiner. Dus dit is het eerste. Leuke kleurtjes met het oranje en het groen. En er staan boompjes op. Op een illustratieve manier gemaakt. Voilà. En dan heb ik ook nog zo'n zakje gemaakt. Dus het is eigenlijk ja, quasi hetzelfde zakje, maar ander patroon en andere rits. En deze is een beetje dikker qua stof. Ik moet zeggen, ik heb het wel zo'n beetje onderschat. Ik ben eigenlijk ja, hier gisteren begonnen en ik dacht van ja, ik ga dat hier rap kunnen maken, maar eigenlijk dat is niet waar. Ik heb dat is toch meer werk dan ik dacht eigenlijk, maar het is gelukt. Ik ben blij. Dus van dichtbij ziet het er zo uit. Met ook bloemetjes op een illustratieve manier gemaakt. Op een donkere achtergrond. Met rode bloemetjes en gele bloemetjes. En met een licht roze rits. Dus van binnen is het ook op dezelfde manier gemaakt. Voilà. En hiervan heb ik er 2 gemaakt. En ik zal eentje daarvan in een cadeautje stoppen of een cadeautje van maken. En dan heb ik ook nog deze.
ritjes. Ik vind de kleurtjes van de ritsen heel leuk. Dat ze zo allemaal verschillend zijn. Dus dit zijn de zakjes. Deze. Deze. En deze. Allemaal een beetje verschillende kleurtjes. En ik ga een aantal van deze zakjes in een cadeautje stoppen of er een cadeautje van maken. Dus hier wordt er een cadeautje van gemaakt. Ik heb moeite met de zin in een cadeautje stoppen, een cadeautje van maken. Wat is er nu zo moeilijk aan de zin? Hier ga ik een cadeautje van maken. Ik ga het in een cadeautje stoppen. Rare kronkel in mijn hoofd. Oké. Never mind. Dus hier wordt er een cadeautje van gemaakt. Ah, zie, ik heb het weer met veel aan het nadenken volgens mij. Dus dit zal ik ook in een cadeautje stoppen. Een cadeautje van maken. Dit ook, dus dit worden 2 aparte cadeautjes. En deze ook, dit samen. Dus het zullen 4 cadeautjes worden. En wat heb ik mee? Het pakpapier. En waarschijnlijk zie je het niet zo goed, maar straks zal je het beter zien, denk ik, als ik het zal open doen. Het is eigenlijk plaatjes die met wit op bruin papier zijn gedrukt, maar het is zo heel subtiel erop gedrukt. Ik vind het wel leuk. Het is zo geen druk inpakpapier. En dat vind ik wel leuk, dat het zo niet zo opvallend is. Dus het is nog nieuw. Het is nog in zijn verpakking. Dus dit zal ik gebruiken. En dan heb ik ook nog zo van die naamlabeltjes, naamhangertjes. En ik heb dit al super lang, dus ik ben blij dat ze nog eens van pas zullen komen. Ik heb ook touw mee voor een strikje rond te maken. Allee, proberen. En wat heb ik nog? Stickertjes. Maar ik denk dat ik dat niet zal gebruiken. Kijk, zo'n stickertjes. En het is eigenlijk voor verjaardagen. Maar je ziet wel zo van die aparte bloemetjes, stickertjes. Stickertjes met aparte bloemetjes. En misschien kan ik die wel kleven op de naamlabeltjes. Ofwel doe ik dit niet. Misschien is het erover. Ik zal nog zien. Nog een keer nadenken. En dit zal ik niet gebruiken. Dat zijn zo van die, ja, beetje glitter ronde bolletjes. Voor wat gebruik je dat eigenlijk? En waarom heb ik het gekocht? Ik heb het al een keer gebruikt om in een envelop te steken. Als je zo'n kaartje open doet, zodat het dan zo'n beetje een verrassing effectje is. Maar ja, anders heb ik het eigenlijk nog niet gebruikt, denk ik. Nog maar 1 of 2 keer. Maar ja. Ik zal het misschien wel ooit nog een keer gebruiken. Wie weet. Of als jullie een idee hebben, laat maar weten. Oké, en dan heb ik nog dit. En dit vind ik wel heel leuk. Dat zijn eigenlijk zakjes. En ik zal daarin
is gedrukt met houtfolie. En hier boompjes, dennenbomen. Dit zal te groot zijn. Ja, ik zal dit eigenlijk hierin stoppen. En dan de 3 andere zakjes gaan in zo eentje. Oké, dus laten we beginnen. Alright. En ik heb ook een snijmat mee, die ga ik waarschijnlijk gebruiken voor het inpakpapier te snijden. Eerst dit even open doen. Super schattig, maar ik ga ze dus niet gebruiken. Misschien voor volgend jaar, voor onder de kerstboom. Wie weet. Dus eens kijken. Dit kan hier perfect in. Perfecto. En nu nog dichtkleven met tape. Oké, ziezo, pakje 1. Pakje 2, juist hetzelfde. Ziezo.
stukje vlees snijden. Dit stuk. Er mooi opleggen. Eens kijken hoe ik het zal doen. Ziezo. Dan de zijkantjes. Hoekjes maken. Voilà, andere kant. Nog een keer een plooitje maken. Ja, er is daar zo een speciale techniek voor hoe je het perfect kan plooien, maar dat kan ik dus niet. Het is weer à la Jolien. Dit is zoiets. Dan ga ik er ook een strikje rond doen. En een labeltje. Er weer door doen. En er rond doen. Dus zo. Knoopje maken. Zo dus. En dan nog een strikje. Voilà, en dan ziet het er zo uit. En dan is het zo nog de namen erop streven. Voilà, dus dit waren de pakjes. En dan zal ik ze vanavond onder de kerstboom leggen. Ik hoop dat je